Waarom zetten ze die tafels ook altijd zo ver weg voor ons? Ik kan het opnieuw wachten, nee. Dag Maaike, mijn kind. Hoe is het met jou? Goed, en met u? Ook goed natuurlijk. En die koekje? Nee, dank u. Jongens, het is mijn kleinkind, het is Maaike. Ze kan heel mooi dansen. Wil je een stukje voor ons dansen? Natuurlijk. Ja? Dames en heren, een hartelijk applaus voor Maaike met Bound the World. Niet zijn gezicht uitdrukken is belangrijk. Maar de flinkheid is onbelangrijk. Sweet love, trapped in your love. I've opened up, unsure I can trust.